Welkom bij Kansen in Kernen, een project van de provincie Friesland, de gemeenten Dantemadiel en Tietjerkstradiel en vanzelfs van die 6 belutsen dwarpen. Gariep, Huddegriep, Burgum, Damwart, De Valom en Veenwouden. En we zijn nu in Veenwouden om eigenlijk het project af te sluiten. Het zit erop. Kansen in Kernen is zo goed als klaar. En wat had dat een soort verhoren in die dwarpen. Komende uren nemen we jou mee terug die dwarpen en we praten met de belutsenen. Want wat betekent dit nou allegaar voor de bewoners, voor de ondernemers, voor de omjouwing? Nou, volgens mij kunnen we gewoon beginnen. Kom. De dik werd weer omjaan aan het dwarp. De provincie Friesland is together met de gemeenten Tietjerkstradiel en Dantemadiel met dat motto het project Kansen in Kernen ongien. Na de onlist van de centrale as komt er volle minder trok in het verkeer door Damwart, De Valom, Veenwouden, Huddegriep, Burgum en Gariep. Doel van het project is om de verkeersveiligheid in die dwarpen te verbeteren en de 6 dwarpen mooier te maken. Wij als provincie zeiden wel dat ik wil het hele gebied wel achterliet als een plus. Dus we zeiden van hoe kunnen we dit nou mijn kwam erop pakken, want er riet volop in de verkeer door het dorp heen. En daar is het project Kansen in Kernen terug ontstaan. En Kansen in Kernen gaat ik verder dan alleen maar de herinrichting van het dik. Dat had ik mij te maken van de kansen die eromheen binnen. Nou, je hebt bijvoorbeeld de kansen in de melkfabriek in Griephoorn. En je zag hier ook het hele transfering met de hele kappeling, maar het hele ANO-project erbij kwam is. En op zo'n manier is het hele programma dus maken. Uiteindelijk gaan wij de uitvoering bij de gemeente Delijn. De programmasturing gaan we bij onszelf houden. Maar het is natuurlijk van het dorp. De meesten die hier wonen, die moeten hier uiteindelijk verder mee. Dus we hadden daar excursies hoor, we hadden daar een klankbordgroep hoor. En die gaan meewerken van het ontwerp tot de uitvoering. Want daar iedere keer best erbij belutsen west. Nou, en dat is ook hoe je dit soort projecten in de waan maakt. Net vanuit de oerheid alleen, maar ik zeker vanuit de Mierskip. Ja, Kansen en Kernen gaat dus verder als de herinrichting van de dik. Dat zei Sjoerd Hoekstrek van de provincie Friesland. En net alleen nog van de oerhiet, maar ook van de dwarpen. Dus bij mij aan tafel Janke Griet Elzinga van de Valom, van het dwarpsbelang daar. Nou, de Valom, het liedste dwarpje van de 6. Er is een heel soort verhoren, hè? Ja, zeker weten. Ja, echt een heel mooie dwarpskern. We hebben omkregen daarvan. Ja, nou kunnen we er heel lang over vertellen, maar volgens mij moeten we gewoon eerst even zien. Ja, goed. Dik, die hier natuurlijk door de Valom heen reed, werd het enorm druk weer. We hebben 12.000 autobeweging per dag hier. Is toch echt wel de grootste verhoring dat, dat de centrale as dus boeten het dorp gerealiseerd is en dat we het dorp op richten kunnen. En was zodanig dat het gewoon een heel stuk rustiger is. En de verwachting die je toen zo'n 600 autobewegingen per dag. Dat er echt een heel volle energie eigenlijk loskwam is in dit dorp. En dat kan je bijvoorbeeld ook zien, sowieso de mooie inrichting natuurlijk. Daar heb ik mijn werkgroep, vanuit Kansen en met de gemeente hebben we daar gestalt aan jongens is, maar hoe we dat met elkaar heel graag zorgen hoe de inrichting is. Maar ik, de energie die is bij de mensen die het onder haat wij nou waaien. Op een gegeven moment zeggen ze dat de mensen al begonnen met hun tuin, huizen opknappen. Het joeg gewoon verschrikkelijk vol energie. Dus dat had gewoon een heel grote kans geweest voor dit dorp. Echt een hele grote verbetering. Met de buren praten dit scenario's werden, dat kon gewoon nooit. De woest wel even maar hun wat meer willen wisten, maar dat was gewoon onmogelijk, want het was gewoon zo druk. Dus dan weer het even zwaaien en dan zeiden we, let maar weer. En het werkt net spontaan even naar elkaar en dat kan nou wel. We staan nu ook tegen bij een speeltuin. Dat is natuurlijk ook naar aanleiding van dat hier het dorp volle rustiger geworden is. Kunnen we nou ook volle meer faciliteiten te werkstellen, zeg maar. Dat er volle meer dingen mogelijk binnen. Dus het dorp is in elk geval een heel stuk leefbaarder geworden. Wij zijn hier in de Valom zittengang vanwege onze zichtlocatie ooit. Omdat het een drokke dik weer,
En nu is het dat net meer, het is nog volle stiller worden. Maar goed, de wereld is ook verloren. Wij wonen hier nu 28 jaar. Toen was een zichtlocatie heel belangrijk. We hadden heel veel klanten in Dokkum. Dat is heel logisch, want die mensen rijden hier alle dagen deel. Maar die klanten hebben we nu min of meer kwijtrekken. Maar toch het internet in de wereld zo groot worden. En toch een zichtlocatie net meer rond. Dus ja, voor het bedrijf is het heel oors worden, maar het is er echt net minder van worden. En voor het wijnen is het volle plezieriger worden. Het is volle stiller, het is volle rustiger worden. En vooral het is langzaam gejaagd net. Maar die horen wij, dan we zelf ook een beetje opjagen. En dan zei je dat gewoon. En nu is het volle rustiger en volle gemoedelijker. Het ontwerp van de bregen is ontstaan in Kansen en Kernen. Ik zit toen in die commissie die daar om mij praten mocht. En dat vond ik wel heel aardig. Daar had ik me echt voor inzet om betrokken te worden bij de dwarsvernijing. En toen heb ik zelf voorgesteld van het is net mooi dat we de bregen weer een beetje waarom komen litten. Dat hoeft net echte bregen te wezen, maar dat kan ook een soort kunstwerk worden. Nou, toen zei de gemeente meidje maar een ontwerp. En toen wie ik eerst een beetje terughouden, want ik zei ik ben geen bregenbouwer, ik ben meubelmaker, ik ben geen bregenbouwer. Maar goed, je houdt wel vol van beziek je dat dan? Nou, toen ben ik er toch voor zitten gegaan en toen had ik een ontwerp gemaakt. Dat was maar een schetsje. En dat had mij voort oppikt. En dat is echt voort in ontwikkeling kwam, dat is best wel snel gegaan. En ik heb betocht om hem dus van hout te maken, maar constructief koer dat net. Dus hij is maken van een stalen constructie en helemaal omklaard met bamboe. Een heel mooi duurzaam materiaal. Nou ja, en saai er worden en ik ben er toch wel een beetje grutsk op. Ik zie een hele grote smile. Ja. Vertel. Nou, is het net prachtig? Ja, zeker. Ja, die had echt een supermooi dwarp om kregen en een prutte leefbaarheid, zoals Gerda al zei in het filmpje. En we zijn er heel trots op en we kunnen nu gewoon oer de dik fietsen. Zeggen maar, nou, dat koe is echt net. Dan moest het 5 keer uitje in en dan koest er misschien wel hoe hinnen. Nou, ha, ik begrepen dat ik hier met de cowboy van de Vallon aan tafel zit. Vertel eens even. Dat is gemeen van die. Ik ben heel gemeen. Ja. Nou ja, het is nou dus zo van, ik ga zelf dan een paar hinders. En we kunnen nou op het hinder springen en echt gewoon door de Vallon heen gaan. Nou ja, dat koe eerst gewoon net met de grote dik. Dan, het wie gewoon net vertrouwd. En dan die ik het wel. En dan dacht ik van, nou, bij de breg, ik ken de krek toe, dat er net een vrachtauto komt. Maar ja, nou, wie stappen erop en we gaan er echt een mooi blok om. En trouw de natuur, trouw de houtwiel weer om. Nou, dat is genieten. Ja. De dik, de bregen die het dorp nog had en de Boaterstuin, daar bist u heel druk met Waan de West. Wat maakt die Boaterstuin zo bijzonder? Ja, nou, we hebben echt in de natuurlijke tinten proberen te maaitjes, zeg maar. En het is echt al je hout en hele mooie toestellen. En de band die ben daar gewoon echt heel blij mee. We hebben een dubbele kabelbaan. En dus ja, het is en weer nou echt rolstoelvriendelijk? Ja, we hebben inderdaad ook een jongen uit het dorp bij. Die zit in de rolstoel en die hebben ook vragen. Ze van, nou, wat zoest u willen? Ze van, nou, dan hebben we een klimrek maken op zienhichten. Ah. Dus die kinderen ook lekker vertoeven. En we hebben nog een paar banken met fietsen. Van pakers en beppers of van de ouders. Dat die ook een beetje in beweging blijven. Want ja, dat maakt ze de gek. En dus ja, het is echt voor iedereen. Het is net alleen maar voor de band, maar het is voor iedereen. Nou, dat klinkt echt heel mooi. Dus ik zou zeggen, een hele mooie takkomstmeisje daar in het dorp. Een tierentank voor die komst. Dank u wel. Die dik, dat wordt wel echt een hele redetrieën in deze uitsturing. En ik kan jou ook alles over vertellen. Piet Bruining van Burgum, het dorpsbelang, vastzitten. De Vallon, de dik, eigenlijk haast een racebaan. Langs het dorp, echt zo'n stukje soms, bijna, dacht ik daar. Bij hem gaat het dwars terug het dorp. Wat betekent dat voor het dorp, dat er zo'n dik streek terug gaat? Nou, dat het dorp in twee deelt wordt.
En ik denk dat daar ik van Burgum wel een hele grote plus luidt. Het wie een brede dik, namelijk Protte Rondtien. Hij wie er gewoon, staplicht nu overal. En het dorp bestaat ook uit 2 delen. Een oostdeel en een westdeel. Vielde dat ik echt zo van de bewoners? Ja, ik denk het wel. Vooral mensen mooi, dus die in Burgum West wonen. Dus aan de westkant, daar ben ik geen leger kwam. Dat mensen altijd mooi hun been hoe de dik moesten bij de staplichten. En dat wie best wel een stap. Waar ik eerst bij hen alleen gaan letten. Nou, die dik wie er gewoon. En nu is het een dik. Het is al hier een rommer opzet. De dik is sneller worden. De staplichten ben verdwenen. De bij rotondes komen. Het is veiliger. En ik in het centrum van het dorp. Daar is het nog aan de gang. Dat is het deel de Romte. Nou, daar hebben ze, nadat de dik even is, hebben ze dan wel bezig geweest om wat aanpassingen te doen. Omdat dat toch al even wat kwart weer. Mensen moeten er wel wennen, maar ze zijn ook bezig met de drie gebouwen die er komen. Ja. En als dat aan zijn kleren is, dan is dat de gang ik uit de dik waaien. En dan denk ik dat het gewoon geweldig is. Dan is Burgum in je dorp worden. En dat wist het eigenlijk al. Maar dan nog meer, want dan is het gewoon kleer. Ja, hij de wekker van lijn? Nee, helemaal niet. Het enige wat ik wekkers verluid, dat man die vrachtauto's bij die stoplichten naar rem. En dan hier is die piepende geluiden van de rem. Ja, letterlijk wekkerlijn. Lekker wekker, ja, maar dat is... nee, ik heb er beslist niet wekker van lijn. Het is ook heel goed voor hun alweer, maar het overleg. Ik wie toen ik voorzitter van het Dwarpbelang, ben ik nou inmiddels ik weer. Ze kon je net missen. Nou, dat weet ik net, als ze me mis kon. Maar wij hier vanuit Dwarpbelang, ik hier bij dat overleg in de klankbordgroep. En dat we die hier kan zien vakgebied, dit verhaal. Dus die is ik die hele tijd mooi trokken in het verhaal. En we hebben er iets moois verkregen. Het is al hier volle rommer, volle met grieën in het dorp. En we jaren nou bij elkaar. Ja. Nou, lul ik echt op je blauwe egen dat het mooi worden is. Maar zullen we er maar gewoon even eens zien, want dan weet je het zeker. Prima. In het verleden joeg het verkeer wel eens oerlest, dat heet het hier lawaai, er worden het rieden, er waren allerlei kruispunten met verkeerslichten. Dat jouwt oerlest en stagnatie, dus dat is allerlei oproemen. En omdat er nou volle minder verkeerdeel komt, kan je het dorp weer als het ware weer in je maatje, die splitsing die het vroeger dwars verhinderen, die is er eigenlijk net meer. Het is volle makkelijker om van oost naar west te komen. We hebben de dik als het ware weer omjoen aan het dorp. Dat wie dan de Leuzig een beetje, dat wie bij de Orenkik-project niet wat zo. Onderdeel van die verbinding is natuurlijk dit prachtige park, waar heel veel burgers gebruik van maken. We zijn heel blij met binnen. Het is echt een plus voor het dorp. Het is van alle kanten is het te benaderen. We kunnen er nog volle makkelijker komen. Ik nou dat die Oost-West-verbinding wat makkelijker is. Ja, je kan skileren worden. We hebben een skierbaan, die kan ik nog onder water zetten worden. We kunnen winters ik nog reetrieden. We kunnen survival hier, we kunnen curry, we kunnen hoen uitletten, we kunnen zwemmen. Het is echt een heel mooi park worden. Voortvloeiend uit natuurlijk de onlis van de centrale aas en daaruit onhingend het kikgebeuren, kansen in kernen. Is het hele oude dik van Burgum bij duizenden auto's heen gegaan is opnieuw inricht om het wat verkeersluwer te krijgen. En er is ook een hele ontwikkeling in nou ontstaan betreffende het ontwerp en de bouw van treien onder architectuur ontworpen karaktervolle, karakteristieke en klassieke gebouwen, wooncomplexen. Werd naast wijnen ook horeca, detailhandel en kantoorvoorzieningen komen. Wat wij ervan verwachten is natuurlijk dat aangezien Burgum en met name de Squalstritten een aantal jaren toch wel wat minder winkelverkeer aan had. Door de ontwikkelingen die aan de zuidoostkant van Burgum west binnen, de Jumbo, Action en de complexen daar en een enorme parkeerterrein wat daar ontwikkeld is. Ja, verwachten wij dat nou met de komst van deze gebouwen en extra parkeerruimte aan deze westkant van Burgum,
dat er weer een nieuwe trek en winkel of verkeersbewegingen van het winkelend publiek ontstaan zullen. Waardoor de toename van drukte in de Squalstraat groter worden zal. Bij het project Kansen voor Kernen hebben wij natuurlijk met de gemeente een geweldige interactie gehad. Dat stellen we ook zeer op prijs. Om het aanzicht hier van de Navislaan zo goed mogelijk te behouden. Navislaan, als je binnenkomt rijden, staat natuurlijk bekend om het lommerrijke, zeg maar, de bomen die er staan. Het zijn ook hele mooie bomen, het aanzicht is goed. En ja, dat vonden we toch wel heel belangrijk als buurt om daar zo goed mogelijk mee om te gaan. Om ook de inrichting van de weg en het fietspad, om daar rekening te houden met die bomen. De bomen hadden eigenlijk topprioriteit voor ons. En het was natuurlijk ook van belang dat er hofjes kwamen en dat het één geheel werd, dat het eigenlijk een heel mooi aanzicht werd. En dat is gelukt door de goede samenwerking ook met de gemeente. Ja, Burgum, net langer meer een dorp dat u 2 helden besteedt, maar wij gewoon in een dorp. Ondertussen bij mij aan tafel deputaire Klaas Fokkinga en Teerde Tillema, bijzonder hoogleraar aan de Rijksuniversiteit van Grains in transportgeografie. We zitten hier net van neer. Op dit moment bij Veenwouden vanzelf komen we dadelijk op. Waarom? Ik wil eerst naar jou, Fokkinga. Want wat had dit project eigenlijk voor de provincie budget? Hoe belangrijk weer dit voor de provincie? Dit is echt een wichtig project. Er is eerst heel wat werk door de wingen voordat het zover is. Maar het is wel zo dat in het verband met de leefbaarheid dat we zijn gaan uitvieren van het opkrijgen van dwarpen. Dat je echt bij de oren dik. De grote dikke die naast leidt, de centrale as. Die is een prachtige wijworden. Ik heel landschapelijk zit er heel mooi in de delzet. Het is zelfs zo dat mensen van buiten Friesland hier echt een paar keer heen werken om te zien hoe die wei inpast is in het geheel. Maar we gaan zijn van als dat alleen nog die wei is, maar het aanpassen van de biemwal en alles, dan zullen we wat met die dwarpen doen maken. En dat is nooit gebeurd. Het opkrijgen van die 6 dwarpen, leefbaarheid in deze hoeken, wat is Friesland, is tegenwichtig. Ja, en dan zit ik hier met 2 mannen die hun heel wat waande horen mij bereikbaar van het platteland. Dat is vanzelf net heel toevallig, want we zitten hier bij dat station van Veenwouden. Stier je dit heel hoog op je wensenlijst? Dit gebied, ja, dit gebied sowieso. Hè, want het gebied, en je mij het wordt zo wat net mijn broeken, maar het is toch een krimpregio, zoals het zijn is. En als provincie gaan we zijn van, dat willen we eigenlijk net weer maar van die krimp, maar een kraftregio meidje. En dan is dit een hele mooie gelegenheid om het op deze manier aan te passen. De leefbaarheid, dat is ik al toch een paar orenmeesters zijn, is gewoon ontzettend wichtig. Je moet noffelijk wijnen kennen. In een gebied en dat is op deze manier zeker mogelijk. Ja, nou, Keo van Boetenhaasje, je bent jezelf in Grains. Had je hier naar joggen vanuit jouw expertise, wat vind je ervan? Ja, het ziet er heel mooi uit, denk ik. Als je kijkt naar vervoersknooppunten of een transferium, zoals het genoemd wordt, zijn een aantal dingen denk ik altijd heel erg belangrijk. Eén is dat mensen keuzeopties hebben. Dus dat je op verschillende manieren van A naar B kunt komen. En de overstap is heel erg belangrijk. Keuze, uw trein of bus? Precies, en dat zie je hier natuurlijk met de trein. Hè. Een snelle treinverbinding als ruggengraat voor dit transferium. Maar ook de bus die erop aansluit. Je kunt met de auto hier komen, vervolgens overstappen op de trein. En je hebt ook gewoon fietsstallingen en zelfs deelfietsen. Dus mensen hebben heel veel keuzeopties. En verder, ja, die overstap is ook heel erg belangrijk, want mensen vinden het vervelend, het is onzeker, de overstap. En wat je hier ziet is, nou ja, er zitten een aantal dingen in die overstapweerstand ook wat verlagen. Bijvoorbeeld als het wat minder weer is, kun je een gezellig koffietje kopen hier bij het restaurant of de kiosk. En je hebt hoge frequentie van de sneltrein, dus je hoeft ook nooit echt heel lang te wachten. Dus ik denk dat de ingrediënten er wel zijn om er een succesvol knooppunt van te maken. Wat zijn je overstapweerstand? Ja, dat is een mooie term. Mensen vinden het gewoon wat vervelend om te wachten. Nou, ik denk dat we dat allemaal beamen kunnen. En dan kiezen mensen toch ook vaak weer de auto, hè? Want dan weet je waar je aan toe bent en dat je ergens op de bestemming goed kunt parkeren. Ja. En nou goed, zo'n knooppunt is eigenlijk bedoeld om het ook allemaal wat makkelijker voor mensen te maken. En dat ze ook weten wat ze kunnen verwachten. En wat budget er nog voor de regio? Ja, voor de regio denk ik, kijk, dat de auto belangrijk is in het landelijk gebied
ik denk dat dat ook gewoon zo blijft. Het is ook gemakkelijk. Aan de andere kant, niet iedereen heeft een rijbewijs, niet iedereen kan autorijden. Denk aan scholieren bijvoorbeeld. En die wil je goede keuzeopties bieden. En zo'n transferium biedt natuurlijk de mogelijkheid om snel in Leeuwarden te komen, snel in Groningen. Dus voor studenten om naar school te gaan, te studeren. Dus ik denk dat het wat dat betreft wel echt een soort van poort naar de regio is. Dat is voor leefbaarheid dus, voor die studenten en voor de mensen ook belangrijk. Maar er zijn ook natuurlijk wat mensen die in Leeuwarden werken, in Groningen werken, die nu nog met de auto gaan. En toch kun je misschien een aantal van die mensen ook ertoe verleiden, vanuit milieu-oogpunt en zo, om toch wat meer via dat transferium te reizen. Weer Grutsk? Ja, dit is natuurlijk een prachtig project hè, wat dat betreft. En ik ben daarnaast ik Grutsk en dus ik leven zijn toch een van de vorige sprekers de wijze waarop dit tot stand kwam is. Hè. Dus gewoon echt, ik neem het maar even de Friese aanpak. Elke niet praat mee, de provincie, de gemeente, maar de dorpen, maar in de dorpen, de ondernemers, de squal, de dwarsbelangen, om voor je eigen dorp wat deel te zetten. En dat vind ik gewoon heel wichtig, want dan wordt het ik droegen. Dus ik ben nog net zo lang deputaire, maar ik ga wel in het laatste stukje zitten, waar dan een hele grote energie zit om het goede deel te zetten. Dus daar ben ik echt Grutsk op. Ik woon zelf in deze regio, dus het is gewoon heel mooi om dit zo te zien dat het op deze manier wordt. Tegen dank van je komst. Wie gaan naar dan wat? We staan hier dus bij het plein, bij het winkelcentrum in Damwoord. Het parkeerterrein bij het winkelcentrum is met het KIK-project betrokken geweest. En is ook wat in dezelfde stijl online. Er zit ook mooie pjellen op het terrein, herkenbaarheid. Maar ook de bereikbaarheid van het winkelcentrum is heel belangrijk natuurlijk. Het winkelcentrum Damwoord zit erom bekend om zijn goede parkeergelegenheden. Nou, daar ben we blij mee dat we dat uitbreiden kunnen hebben. En nou ja, dat is echt een beetje het keercentrum van de Woorden is. Op het kruispunt hebben we dus een hele grote, neem het maar een pilaar. Het is eigenlijk net een lampenpeel, maar het is eigenlijk gewoon een herkenningspunt, zeg maar. Dat zit midden op het Fjouwerkantenplein. Je hebt iets wie dit naar de rotonde, het is nu een plein. Het geval daarvan is dat mensen toch de snelheid inhouden. Dus ze komen op omrijden en ze moeten even de gas loslaten. In mijn optiek is het daardoor wel veiliger geworden. Er is ook wel wat onduidelijkheid, dus er zijn wat verbeterpunten en daar zullen we werken weer moeten. Dat is ik op het grote plein, daar bij de kruishoeken sta. Daar is het jou geen veilig gevoel dat andere mensen daar maar een rollator als ze daar oersteken willen. En dat is jammer. Vroeger hier stond dus een tussenruimte waar ze even steen koerst even om die hindertje en dan koerst weer verder. Achteraan leer ik altijd en ik denk dat je die punten dus meenemen moet en dat je daar ook voor je bestemd moet. Dat is van, en de roep is veilig, alle keer weer anders, maar zo raar hoe het nou ik net, maar wel veilig en duidelijk aangaan wat voor kanten uit je omrijden maten en hoe je oerstekken kennen en wat wel en wat net mee. In zijn totaliteit, maar dat toch zou weten dat zei van nou top, wat een dik. Nou, we staan hier op een kruisweg, op een kruishoek, dat we het hier in Damwoord nemen. En ja, de fontein is een mooi stukje van dat het over verbinding wordt, zeg maar. Hè? Want in de kansen en kernen had de MAVO-scholieren haar meiden om de fontein die had het ontworpen. Zij zo'n uiteindelijk het onderhoud doen. Nou ja, dat is dus net helemaal slagen. Maar het jouwt ook een stukje verbinding, want Simmers is daar hartstikke leuk. Al je ben daar aan het boetsen. De ouderijn zit altijd op het bankje te praten. We hebben hier het puntfeest hoorn. We hebben hier met Koningsdag hebben we hier dan de vrijmarkt. Nou ja, en dadelijk als het A is, dan willen we daar eigenlijk nog weer meer deze kruising broeken voor de verbinding. Maar dan moet de snelheid er wat uit, want anders dan is het hier nog eigenlijk wat te onveilig. Wij staan hier op het zuidelijk deel van de Haardweg. De Haardweg die sinds een periode hier helemaal reconstrueerd is, overdeerd om zo maar te zeggen. En ik denk dat we nu op een punt binnen in die fjouwer hier, dat er onder de Haardweg werk is. Dat we ongeveer daar wij komen, dat we daarheen willen en dat we ongeveer op 70% binnen.
En die laatste 30%, dat is eigenlijk een stukje evaluatie die het in een klankbordgroep plakvoen had. En waar Bono Traffics, een professioneel bureau, een aanbevelingen indienen had. En dat is eigenlijk aan de gemeente om dat nou uit te voeren nog. En daar hebben we als onwijenden en als klankbordgroep nog hard voor ons strijden om dat dus voor te krijgen. En dat door het wat langer als verwachten. Maar er is resultaat zijn dat dat ook goed komt. En dan is de dik helemaal klaar en denk ik helemaal veilig en verbindend. Zodat we het graag doen. Ja, en Vije Veenstra van het Dwarpsbelang, dan wordt zit aan tafel. Wie zeggen die ik al even in het filmpje. Ik aan tafel Johan Timmermans, ondernemer in Gariep. Wie praten daar ook met die, maar is niet nog heel even stilhouden. Ja, 70% die hadden we in het filmpje. Het is nog net helemaal klaar. Nee, we zijn over het optische. Het ziet er al geweldig uit. Daar is iedereen in de woorden door eens. Alleen er zijn een aantal zaken die dus nog net helemaal het zijn binnen. Dat had vooral te maken met veiligheid. En onduidelijkheid op kruisingen. Er is nog een heel groot verkeer trot aan boord. Ondanks dat de centrale as er leidt, zei, maar ben er dan een heel grote mensen die toch nog trot aan boord heen. Wat natuurlijk ook heel mooi is voor de ondernemers. Daar ben ik blij mee. Maar ja, het is wel meer dan dat we van en zo wat stadiger maat misschien. En dat maakt wat stadiger. Er wordt hut rijden en er is wat onduidelijkheid op de kruisingen. Dat zijn de klachten die we hebben vanuit het dorp. En daar willen we heel graag nog wat onderwan. Dan zou ik denken, nou, een paar boeren, dat is toch zo oplost? Per boorden, dat is nou juist het probleem wat we net nemen, maar in dat woord hebben we het shared space principe. Dat is een manier van mijn naar het verkeer gaan, alles tronnen we heen, zeg maar, fietsers, wandelaars, auto's, alles kan gewoon zeg maar, in dezelfde ruimte verblijven. Dat vergt een heel grote communicatie. Maar ja, goed, die houdt ook wel problemen met mensen die er wat huiverig voor zijn. Ja. En een van die zaken is dus bij shared spaces, dus dat er geen verkeersborden of zo weinig mogelijk verkeersborden bij maken. Dus daar ben we aanbevelingen eigenlijk ook vanuit het dorpsbelang van deze plantje er toch alsjeblieft een paar verkeersborden extra bij. Ja. Maar dat steunt het nog op wat weerstand. Er zijn dingen goed gaan, er zijn dingen nog net helemaal goed gaan. Als er nou 6, 12 treden worden het omschreeuwen mast, wat zou je dan zeggen, dit hele project? Nou ja, waar we als dorpsbelang heel blij mee zijn, is de gearwerking met de mensen vanuit het dorp. We hebben eigenlijk de dik eigenlijk met het hele dorp hebben we eigenlijk ontworpen. Het eigenlijke ontwerp is eigenlijk kwam vanuit het idee van een dorpsbewoner. Nou, dat is verder helemaal uitwerken. En nou ja, dat is een hele mooie dik van elkaar. Dus, ik zit nog 30 worden. Ja, dat is weer inderdaad. Maar dat is gewoon het verhaal. Ik ben er heel blij mee, maar er moet nog een paar dingetjes om gebeuren. Ja. Wie Smit zei het ook al, we zitten op 70%, nou, daar sluit ik me bij om. De wethouder zit hier aan zijn nek aan tafel. Mag ik hem nog even bij de heren gaan voor jou? Dat mij altijd, ja. Oké, dank u wel. Ja, van de 6 kikdwarpen wie er vanzelfs in die het spits aanbieden moest. En dat wie Gariep. Johan Timmermans, du bent de eigenaar van de melkfabriek, Tiertank trouwens, eigenaar van de melkfabriek daar. In die melkfabriek Meiwenten, is dat een voorbeeld van een koers die gecreëerd is, zeg maar, toch die centrale as? Nou, ik denk dat we uiteindelijk elkaar voelen, want het idee van mij om de melkfabriek te herbestemmen, wie, nou ja, krijgt ervoor, of nou, dat drong uiteindelijk al je parallel met elkaar. En dat is uiteindelijk wel, ja, uiteindelijk weer een win-win situatie is worden. Ja, want die melkfabriek is natuurlijk wel echt een punt in het dorp. Ah ja, we kunnen er heel lang op praten. We laten het even zien. Gariep wie het eerste dorp, dus we moesten het spits aanbieden. De klankbordgroep die hebben we bijna erop, of samenstellen tot het dorp zelf. Mensen uit het dorp onwennen aan deze dik, mensen van de ondernemersvereniging. En die hebben mij als gemeente en de provincie het proces begeleid en hebben een plan maken voor de herinrichting van deze dik en afwaardering. Dat wil in 2009. Gariep wie het eerste dorp van de 6 kikdwarpen. Omdat de Roen die komt Gariep hier, die weer als eerste kleert, toen kon weer starten. En we hadden een trapsraket, we begonnen met een schetsvisie in 2009.
Waarbij de mensen in het geerhuis, alle mensen uit het dorp die het woonden, konden in het geerhuis komen. Met potleden, filtstiften op de plattegrond van Gariep tekenen van wat vinden wij mooi voor de dik straks, wat er minder verkeer ook gaat. En dat we in 2009 klaar. Toen had het een aantal jaren geworden, 2015, 16, toen ben ik verder gegaan met een voorlopig ontwerp van hoe het dan worden moest, met kostencalculaties, herberekeningen en vervolgens een definitief ontwerp. En alle keren, bij alle stappen in het proces is het dorp en de klankbordgroep belutsen bleven. En dat werkte voortreffelijk. En van zover ik weet is iedereen hartstikke tevreden nou hoe het worden is, dus het is goed gaan. En dat geldt ook voor alle oorendwarpen, prima voor ons. De grootste verhoring is dat de troging en de dik van Jertiets, hier langs, mijn product drukverkeer, vrachtauto's en neem maar op. Dat is verleden tijd en het is nu een dwarpsstreet geworden. Dat kun je zien aan de verhuddingen, er bij een asfalt en ook klinkers worden. Er is een weerskant van het dorp. Er wordt een bocht inleiden worden, dat het verkeer naar het dorp ingeeft. Het is creërs uit verder, maar bij de skipveert, de vroegere verbinding, de vaarverbinding naar het dorp, is een soort idee van een bregen maken en een vissteiger is erbij maken. Dus het is wel een hele verhoring worden. Ik denk dat men in het algemeen tevreden is. Er is wel wat te doen geweest over de verhudding, wel of geen afklinkers. Want klinkers verwachten maar ik van dat het lawaai is. Maar dat dat nou echt zo is, dat weet ik niet. De keuze om deze melkfabriek te verbouwen lag uiteindelijk al bij de directeurswenning die de Cape stier. Die stier ervoor. En hij met de vorige eigenaar de deal sluiten kent. Ik kon de wenning wel Cape, maar dan moest ik de hele melkfabriek verbouwen. En dat ik graag woe is hier vooral te meidje met het feit dat die melkfabriek van oorsprong een beetje het kloppend hart van Griep West had. En dat hield een hier is 30, 40 stilstaan. En ik wil graag weer ombrengen naar Griep. Er is uiteindelijk zo'n wenningen in gekomen. 6 zorgappartementen, een huisartsenpraktijk, kapsalon, kinderdagverblijf en de Friese Wouden zit hier met een zorgloket. En de meeste 6 van de zonwoningen zijn uiteindelijk de echte zorgwoningen, gescheiden wonen en zorg nemen we dat juridij. Wat meesten niet hier in het Griep wennen gaan, uiteindelijk in Griep Bloemen kennen. Nou ja, en dat is uiteindelijk wel een van de doelstellingen en ik wist van mij. Ik vind dat het slagen is in die zin dat het nou altijd een actie is om het gebouw heen. En de meesten die het echt kennen van een eerste signalien, dan wordt het eigenlijk een beetje een overwoekend gebouw met BM bewijzen van die op het dak roeien en een 80 kilometer die eromheen vliegt. En nu zitten we gewoon in een heel rustig mooi stukje Griep. Een heel roem verhaal nevens mij. Hoe is dat met de gemeente en de provincie gaan, die geerwerking? Omdat ik zoals we waren eigenlijk al jaarwijs aan het bouwen en toen begon eigenlijk ik de hele boel op te starten vanwege de kansen en kernen. En dus ik de herinrichting rondom de fabriek. En die geerwerking is perfect voor ons. Ja, absoluut. Ja, op de achterkant van de sigarendwasken. Nou ja, uiteindelijk, dat zei ik hiermee door. Je kan gewoon korte lijntjes en met elkaar praten, een bakje koffie erbij en hoe kunnen we het beste invullen en wat is voor die realistisch en wat is voor u haalbaar en wat kunnen we van elkaar budgetten. Ja. Dat zijn eigenlijk 3 haarpunten die in 10 minuten bandwerk worden kunnen. Binnen er nog weesken in het dorp? Nou, ik zit net namens het dorp uiteraard, maar ja, weesken ben er altijd. Dus wie ben de eerste en dan ben ik de volgende. Hè? Ja. Precies. Want hij haast even in de hoorendwarpensioen en de dacht dus, nou, ja. Dat is echt wel leuk. Ja, dat is echt leuk. Ja, dus ik kan me niet alles hier van elkaar uitzien. Ja. Ja, precies. Nou, er komt in kwarten dus even een listje naar de gemeente en dan ga je hem toen even door. Ja, ik ga hier al bekende kooppensioen, die uiteindelijk de mailadressen ben dan wel bekend, dus ik zal dat even trouwen. Nou, je kan je maar kleermeidje je mij zien aan. Tegen dank, Johan, voor die verhaal. Ja, van Gariep rieden we terug naar Huddegriep. Ronald Wierstra, doe zit bij mij aan tafel vastzitten van het dorpsbelang. Zullen we ons eerst even zien? Prima.
de herinrichting van deze dik in Huddegriep is al het zien in Welien ontstaan. Toen er een plan was om deze dik beter leefbaar te maken voor het dorp. En dat is ik heel goed slagen. Dat is slagen mij een hele grote meest vanuit het dorp, maar ook een heel groot meest vanuit de provincie. Die mij zwaar had dat we dit mooie ontwerp hier kregen. De meesten zijn natuurlijk heel blij dat deze dikke leidt, volle minder verkeer. En dat brengt zeker de leefbaarheid in het dorp zeer ten goede. Ja. Wat weer de tevredenheid vanuit de klankbordgroep en het dorp? Best heel groot, omdat de betrokkenheid van het dorp heel groot was. Bijna de helft van de meesten, ondernemers, dwarsbelangen en omwoners van de straten, die zitten in die groep. En dat maakt ook dat men heel veel invloed hier op het ontwerp en ik de leefbaarheid in het dorp. Voor hen was dit gewoon een heel druk, onveilig punt. Verkeersonveilig. En dat woen was het dorp gewoon oors inruchtje, dat het een verblijfsgebied wordt zo. Dat het stationsgebouw ik meer naar voren komen zo, als een, meer als een eye-catcher, zeg maar. Ja, uiteindelijk de hele vormentaal, zeg maar zeggen, is eigenlijk een kniperig naar de historie, naar de landscapes- en tuinarchitect Gerrit Vlaskamp. En dat is een beetje de vormentaal die we uiteindelijk gebruikt hebben voor dit hele plein. Nou, uiteindelijk is er een fietsroute maken. Ik bij richting Tjalling Koopmans College, die weet ik net, want het wie een lenen bij die Iken erachter die het gewoon deed destijds. Daar wie verder helemaal niks meer. En nu is het gewoon echt een trogge in de route worden voor Elsnien. Dus dat is een hele verbetering uiteindelijk. We zijn nog net klaar met het hele plan. Hè? Want wat ik zei, het is uiteindelijk een plein. En een plein wordt pas een plein als het echt een rondte is met wanden. En die binnen nog net. Maar we gaan over een goed jaar gaan we starten met de bouw van 2 appartementengebouwen. Aan de noordkant section hier appartementen, aan de zuidkant section Cape appartementen. En hier een 3 architect uit Jereveen had daar een ontwerp van maken, een schetsontwerp. Dat is nou klaar. Dus we moeten nog even de puntjes op de i zetten en er moet nog een traject rond worden in de procedure. Maar dan kunnen we los en dan is het plein eindelijk zo klaar. In 2019 had de gemeente mij benaderen omdat er heel veel weer in het ramp van kansen in Kernen. En het leek haar een goed idee om hier onze straat bij de Griep informatiepanelen te plaatsen. Ze binnen bij het Dwarsbelang komen. Het Dwarsbelang is bij mij komen omdat ik hier meer namen van gebouwen en straatnamen heb betocht en ze menen dan altijd maar dat ik een soort van de geschiedenis van het dorp weet, maar dat valt boven daar. Ik ben daarmee losgegaan. Wij hebben een inventarisatie gemaakt van de verschillende panden hier onder de straatweg en daar binnen uiteindelijk 9 uitkiezen en daar staan nou deze 9 bordjes bij. En het boert hier, met het dorpswapen, dat vertelt wat over de ontjouwing van het dorp. In 1830 is de Rijksstraatweg online van Zwartewijn naar Greens. Die leidt al volle jaren, de Zwarteweg, destijds online toch Schenk van Tautenburg, George Schenk van Tautenburg, steedhouder van Friesland, Greensland, Drenthe en Oerisel. En die is in residentie in Ljout en die woerden zo gauw mogelijk naar zijn boeten op Tautenburg hier op Zwartewijn. Vandaar ook dus de eind van de Zwartewij zijn. De dik is in 1830 Trollutsen als Rijksstraatweg naar Greens en in 1866 is hier het spoor online. Dus eigenlijk alles gaat doen meewerken voor de ontjouwing van het dorp. En dat zie je dan ook onder de bebouwing hier onder de straatweg. Hier is ook al die tijd binnen die grote huizen die hier staan binnen bouwt. De tuin binnen online trok Gerrit Vlaskamp. En dat kan je nog zien onder de grote boekenbiemen die hier nog altijd staan. En die zijn al hier 140, 150 jaar oud. Als we weer omgaan naar dat allereerste moment, dat die grote bulldozers dat warp in kwamen en daarmee die dieken onder gang gingen. Heb je vertrouwen in deze oren? Ja, uiteraard. Van tevoren had de plaatsjes was jong natuurlijk. En die waren prachtig mooi. En ik vind sowieso die vakmeesters die daarmee aan de gang binnen, daar heb ik een groot respect en waardering voor. Ik zie het, je krijgt me hier ik aan de tafel. Dus ja, die heb ik alle vertrouwen in en zie het weer maken. Maar ja, het verhoort vanzelfs ook een soort van de ondernemers in het dorp. Mensen die er nog omheen gaan, hier die echt vertrouwen erin. Nou ja, een ondernemer die vindt het wel noffelijk dat er deze 20.000 auto's voor de winkel daar rijden. Maar de ondernemers de grote ondernemers die het vestigen binnen, die ben belangrijk voor de hele regio eens. En toen het werk in uitvoering was, had ze er wel een grote les van aan. Maar na de tijd, is je eigen regiofunctie. Dus ik van nog verder voor kunnen ze eigenlijk nou volle makkelijk bij gaan komen. Omdat de onriet hier een volle kwatter binnen. Dus de toeristen die weten het dorp goed te vinden? Ja, echt toeristen. Van mij hadden bij Van der Valk nog nooit zo druk west. En als just hoe dat nou uitkomt bijvoorbeeld Van der Valk. Ik vind dat prachtig dat ik een keer jongens thuis kom, het is donker. Ik kom van Kattenbrouwer.
En ik ben op het rijbewijs, dus een slag links op van de Valk, mooi in de lachjes. Ja, het ziet er echt prachtig uit. Ja, want wat voor betjutting zoest toen de griep aan voor de toerist die naar Friesland komt nou? Wat is de verharen verhoren? Nou, als je heel concreet in het dorp zocht, ze zijn makkelijker bereikbaar, hè? Dus ze kunnen sowieso makkelijker komen. Maar als ik in het dorp zelf zocht, ze kregen aan even de les naast voorbij. We gingen nou aan de week hier een bestuursvergadering. En toen kwamen meestal er kwam al iemand bij ons, die zei van, nou ja, wie haal je slept in van de Valk? Maar het zou zo mooi zijn, die les naast. Wie haal ze jongen? Maar waarom leid je net een folder bij? Dat er wat meer informatie is. Je kan je nou volle meer met van. Nou, dat brengt je dan ook weer op ideeën. Ja, dus je gaat hem helemaal op die toeristenrjochtje naast met folders en de ideeën van de omjouwing eromheen. En er is nog zoveel meer uit te halen. Er is nog meer uit te halen. Dat kan inderdaad nog beter. Maar ja, zoals het nou worden is prachtig mooi. Ik kreeg laatst een collega even op visite, die mij al heel lang met op kantoor komen is. Dus we gingen afpraten bij Van der Valk en even bij mij thuis. Ze hier het zien hier in stage dan op Taudenburg. Kwamen met de trein naar de griep, laatst zijn ze met de bus in Taudenburg. De eerste keer dat ze er weer misten ze de bus, die in de spiegel rijden. Alleen nog die auto's daar met Delta hazen. En ze kwamen hier dus naar het zien hier weg. En ze zei, jong, wat is die mooi geworden, joh. Toen ik hier stond, toen raasden hier die auto's voorbij. Het was ook slecht weer, dat hielp ook niet, zei ze. Maar nou ja, ik denk, ja, een mooie compliment is net krijgen en een betere samenvatting ik net. Nee, fantastisch. Dank u wel voor die verhaal. Graag gedaan. Ja, dan geen sneldiek meer in de griep dus. En dat is noffelijk, dat begrip we denk ik al wel. Van een snel diek naar een snel trein. Want het laatste dorp waar we nou aankomen is Veenwouden. Aje Klaren van het dorpsbelang hier. Je bent eigenlijk een van de mensen die echt vanuit het allereerste... Nou, volgens mij weer de tweede vergadering zijn. Ja, de eerste hier niet mist. Ja, de dorpsbelang die vregen om een kansen in kern een klankbordgroep te meiden. En toen die een keer draaide, toen kwam ik in dorpsbelang en dus ik in die klankbordgroep. En hoe wie dat dan? Omdat vanaf het allereerste moment... Nou, dat is best wel spannend, want als je een net hebt met fine mazen, dan heb je een hele prut ideeën op. En het wordt toch kunst om daar de goeien uit te zieken en te zorgen dat het al je bij elkaar past en dan echt nog realiseerbaar wordt. Dus ja, een hele prut ideeën hebben we gewoon en de mensen gewoon zijn skrast en oren binnen we bijkwamen. En uiteindelijk is het dit worden. Ben je er blij mee? Ja, ik denk dat wij als Veenwouden heel erg blij zijn kunnen met de mogelijkheden die je lezen. Afgezien van de centrale as, de ontsluiting, het kruispunt tussen Drachten, Dokkum en Ljouwert-Greens. Maar ook de ontsluiting naar de regio, transferium, de invulling die dit nou je krijgt. Met de verbinding waar toch het een aangenaam plakje wordt om te zitten en te komen en te wachten of te vertrekken. Ja. En dit park wat straks mogelijkheden jouwt om erin te kuieren, dingen te organiseren, is gewoon geweldig. Ja, dat klinkt al heel goed, maar nu weet ik echt dat je echt wel eens even bij de provincie West al mee de voest op tafel Nou ja, je bent de laatste in de keten, dus als er in het begin wat moeilijkheden binnen, dan wordt dat heel makkelijk naar achteren geschoten. Dus we hebben best wel discussie van is het budget er en bloot het er. En nou, in die zin ben wij heel erg blij, als klankbordgroep met name, dat er mensen meedienen waar toch deal qua wat in evenwicht houden. Want ja, als klankbordgroep ben je een adviesgroep, maar je hebt geen macht om dingen aan te dwingen. Dus dan is het mooi dat een andere partij zei van ja, maar wij gaan wel afpraten dat het zo is. Dus in die zin hebben wij hier hele mooie gesprekken horen, maar ik blij dat het zo rond is. Ja, je hebt hem net samen met Chin houden litten. Nee, dat Nee. En dat had een heel mooi resultaat op smitten. Absoluut. Laten we even zien hoe het in Veenwouden worden is. In Veenwouden is in het kader van Kansen en Kernen 4 onderdelen gerealiseerd. De herinrichting van de Zuiderie tot Dorpsweg, de overweg die verkeersveilig is gemaakt, dan het park en het transferium. Het transferium is een heel belangrijk iets voor heel Noordoost-Friesland. Het is voor een overstappunt voor de fietsers, de auto's, de bussen naar de trein. Er is een extra trein toegevoegd, een sneltrein. En het park is gerealiseerd waarbij ook de school betrokken is. Het Talmenhuis ligt nu aan het park en zo'n beetje in het park. En wat ook belangrijk is dat het station een functie heeft als toeristisch overstappunt.
Die steen die vertelt het verhaal van 1971. Toen is de rondweg Veenwouden geopend door de toenmalige gedeputeerde Hilarides. Die steen was de openingshandeling en die steen hebben we weer teruggevonden in het gebied. Of gevonden, die was er natuurlijk. En die gebruiken we nu. En nu staat er 2021 op, de opening van het Kansen en Kernenproject hier in Veenwouden. Ik ben het meest grutsk erop dat we als dorpsbelangen mensen elke keer hier de kans krijgen om mee te doen in het klankbordgroep. Daar ben ik het meest grutsk op. En we hadden de namen van het park hebben we betocht, mijn waar. En daar konden elke keer kon mee doen. We hadden bij die mij stemmen met de voeten, dus alle namen voor het park die instuurd binnen hebben we op een wand plakt. En mensen konden bijstaan wat ze de mooiste namen vonden. En steeds werd er een naam voorthellen die de meeste of die een stem had. En net zolang dat er nog een oer bleef. En dat wie het spoorpark. En ik vond dat een heel mooi proces. Ik denk dat het park wel veel verbindingswaarde zal tussen de mensen van het dorp. Want je kiest een mooi kuieren en hoen uitlitten of skileren. Er zijn prachtige paden. En het is natuurlijk een mooi grien en alle mooie planten. En nog net heel kleer, maar dat wordt het wel. En ik denk dat het heel mooi worden zal. De verbinding is een koffie-lunchroom waar we dagbesteding werk bieden om mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Naast de koffie-lunchroom kunnen ze werk doen in het omgrenzende park dat we gaan onderhouden en in onze eigen moestuin. De producten uit de moestuin broeken we zelfs weer in de gerechten die we aanbieden in de koffie-lunchroom. Nou, de reizigers die kunnen bij ons te lonen en de dorpsbewoners vanzelf. En recreanten en toeristen. We hebben schitterende wandel- en fietsroutes door de noordelijke Friese Wouden. Daarnaast heb ik arrangementen, wandel- en fietsarrangementen. Mooi bijvoorbeeld elektrische fietsverhuur. We willen heel graag een dagbestedingswerkplek bieden van mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Maar dan wel een plek waarbij ze midden in de samenleving staan. Zodat ze in contact komen met alle mensen uit de omjouwing. En dat hebben we voor mij dit stationsgebouw, want we zitten hier natuurlijk super centraal. En het leuke vinden we dat we samenwerking zocht hebben met lokale ondernemers. En die producten verbroeken we weer in de gerechten. Het is een komen en gaan hier rond deze tafel. Welkom nou aan de Blutsen wethouders. Kees Wilstra van Dantemediel en Tietje Willemsma van Tietjerkstradeel. Een heel prutte verhaal niet. Wat valt jou op? Ja, de belutsen niet van de dwarpen. De mensen zelf. De mierskip, daar gaat het over. En dat is de hele reden die je van de morgen de hele dag weer omjaren. Ja. Dus de mensen zelf die het regie vieren eigenlijk over hoe zij hun leefomgeving inrichten worden. En dat is mooi. Nou, moest ik even een pereren wasje. Ja, dat krijgt. Er binnen nog wel wat. Er is nog wel wat kritiek, met name nu dan wat. Ja. Heb je daar zwaar genomen? Heb je daar nog steeds zwaar genomen? Ja, daar heb ik nog steeds wel zwaar genomen. We zijn al een huurskoft de waande als gemeente together met de provincie. Met de mensen uit het dorp, ondernemers, omwenden. Om daar een mooi project te zetten. Het is echt een metamorfose geweest van heb ik jou daarin dan wat. En als je iets ingrijpend verhoor je, dan is het wel heel bijzonder dat alles in één keer heel goed gaat. Maar er hoeft maar een schakeltje te ontbreken. En dan kunnen we een grote impact hebben voor bijvoorbeeld de verkeersveiligheid. Nou, dat is op dit moment in de waard wel aan de hand. We hebben een evaluatie die nou, daar blijkt uit dat er best nog wat verhoren worden moet. En dat houdt echt net op met een verkeersbordje. Maar hoe lang wordt het dat nog? Nou, we zijn van plan om dit jaar in elk geval de besluitvorming klaar te maken. Dat iedereen die er met meidje had, dat hij het met elkaar eens is, dat we het dan samen dwangeren. En dan hoop ik dat we zo gauw dat het winterig waar is, dat we dan dat uitvoering ook in kunnen. Vader Simmer? Ja, voor de simmer moet het gewoon klaar wezen. Ik wil echt net altijd volle sliepeloze nachten ermee. Nee, dat snap ik. En geen griezen hier van krijgen vanzelfs. Dan wie er van waar, er zijn heel soort dingen heel goed gaan. Maar ik wil een risico, want je bent mij een onbekende ondernemer in zee gaan. Ja. Poeh, zwet op het gebed.
Nou ja, na een heel proces. Want eerst hier al een onbesteding hoorn, die misleren wie. Namelijk, er wie gewoon een onbesteding, een uitslag uitrollen die het net binnen zijn budget paste. Dus we moesten maatregelen treffen om te zorgen dat wij een volgende onbesteding dat wel badden. En er rollen een ondernemer uit, die komt net uit onze regio. Die is in deze regio een beetje bekend als een echte groen voortzet ondernemer. Met grote kraan en grote trekkers en boerenwerk. En we dachten, als dit me goed komt. Maar het is goed gaan. Wat ben ik groot op die mensen, wat gaan ze hier in verwoorden een prachtig mooi werkdeel zetten. Ja. En het wonderlijke is nog wel, mijn liedwerkje krijgen we nog wel eens een klacht. Net een wanklank over de uitvoering van dit werk van de mensen. Helder verhaal, mooi, mooi. Ik kan me nog vaststellen, jij denkt al even, de Gariep wie het eerste dorp en wil nog ik bij de eerste wijze, dat een soort dorpen op puntje van de stoel zitten van en wie, bij wie nou aan de beurt, wat voor advies heb je voor haar? Nou ja, wat heel goed werkt, vind ik in de gemeente Tietjerksterdeel binnen de dwarpsvisies. En die dwarpsvisies die werken voor u als een soort blauwdruk voor de uitvoering. Dus de wensken vanuit het dwarpen worden daarin vastlijnen en die nemen wij bij mij op het moment dat wij mijn werk ondergang gaan. Om dan te zien van, en wat leidt er eigenlijk al aan dat ideeën. een dwarpsbelang dat? Maakt het dat? Maakt het een dwarpsbelang zelf, ja. En zet gewoon op papier met punten, dit willen we, dat willen we. Ja, die zeiden van, goh, op het merk van verkeer of alle wenskens, zeg maar zeggen, die ze hebben. En het kan over van alles gaan. Maar die bieden ze vaak aan de gemeente hier. En ik aan u als college. En dat is de basis eigenlijk weer voor werk te maken. Ja, en dit bewijst dat het echt helpt om zo'n... Nou ja, dit heeft natuurlijk een speciale lading, want hier wil ik de dik om de dik, zeg maar zeggen. Dus ik denk dat hier nog wel wat oors, nog wat extra's bijspelen had. Maar wat ik prachtig vind, en daar wil ik even echt aandacht voor vregen, is de kunst die het in die dorpen ik onder water weer. Maar Vlaskamp, maar ik, de blauwe hoen in Burgen, die het nog komt. Dus we zullen heel benieuwd. Oké. Nou, ik wil eigenlijk nog vragen uit Jim in treeën worden om schreeuwen kennen hoe dit project weer. Maar er zit in te zwaaien van je moet ophoren, want we willen vanzelfs het KIK-project afsluiten. En dat geven we echt doen, meisje al naar boeten. En dan is het tijd om kansen in kernen officieel af te sluiten. En ik sta hier op de wat jertiets de oude dik wie van worden. En die willen we waarom jou meisje al aan het dorp. En dat betekent eigenlijk dat ik die taak aan jou Jan wil. Deputeren. De vraag is, wil jou op die knop drukken en dan zien we wel wat er gebeurt. Zullen we tellen? Beginnen bij 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! En zo zijn we aan de eindkant van het project Kansen in Kernen. Ik wil jou 10 gedankzezen voor het zin. En ja, hier is het hier van een feestje, maar dat kun je wel niet vinden worden, hè? De nummer van het nieuwe park in Verwoorden. Hit